even het lucht in en we gaan ze voelen. Als ze hem even zaken? Ja. Dat is cool. Goedemorgen. Een nieuwe vlag. Het is hartstikke mooi waar en ik hier een zwembad hellen. Dus die zullen we even opblazen. Die paard niet hok. Ja. En daarnaast met de koordwetter met de slang. En dan een paar met zietwetter. Dan ben ik helemaal lekker zwemmen. Woehoe! Oeh, sfeer. Het weer de grootste die tante Fine voor. Nee, tante. Het weer de grootste die mijn Fine voor. Het weer de grootste die tante Fine voor. Even sladderen met je. Moet je hem de doos op? Ja. Kom op. Ik heb nog maar één dingetje. Oeh, dan mag je net oplezen. Je mag net smarren worden. Zit lekker kabie. Zit hem boven op de golfkar lezen? Ja. Je leest hem boven op de golfkar in. Die zit helemaal onder de golfkar. Hallo. En dan kun je hem opblazen. En zo zit het boljaar, hè? Zaken zit mooi in de golfkar. Nee, de feesten. Welkom in de feesten. Je begint een beetje op te blazen. Ja. Kom op, ik ben hier, want je bent al helemaal de morgen gedaan, ja? Ja. Het is een grote zwembad om het toch te zien. Die is echt groot. Straks gaan we weer even met tante en paken, maar eerst gaan we tegels ophelden. Rubberen tegels. Die beppen wij. Maar probeer je in dat schaduw? Oeh, goed zo. Ja, ik ga wel. Zaken gaat even het lucht in en we gaan ze voelen. En rubberen tegels. Ja, nee. Oh. Rubberen tegels. Komt helemaal goed. En volgens mij merk dat het vol is. Gaan we zo voor? Ik ga Ja. meer. Check dan. Ik zou die mat maar in op een golfkar heen, denk ik. Ja. De mat achterin. Beppe weer en wat is dat? Oh, gelukkig. Want het zat op inbrek. Inbrekt. Oh. Maar toch wel beter houden, een beetje, denk ik. Ja, Je trekt het al bij je. En we haren hem er even oors om in en dan is het heel gezellig. Ja, die waaide er haast al jaren, hè? Ja, dat doe je. Grappig. En ook waar ik die eruit al. Ja, dat hoop ik. Ja, die rieden heel voorzichtig die kant op. En deze bobbel. Oh, ik krijg van een blauw ruut, hé. Ja, een blauwruut. En we binden. Binder. Nou, Jimma, denk ik, hè? Ja. Eerst de bezem erin een beetje, hoor. Dan smijt Jimma zo mooi die puzzelmat mee. Kijk nou lekker zacht, hè, die mat. Ja. Maar hij heeft een mooi zachte onderbroek. Goed zo zaken. Ja, dat kon zien, dat, ja. Dat is een andere brede, maar dat is dat. We beginnen aan een heel stuk oor. Je kan ook hier gedragen en dat het nog wat langer maakt. Ja. Dat weet je nog. De bonk, hè? Kom uit! Woehoe! Zaken. Ja? Ik zie een idee. Zullen we een prank met die mensen? Wat is dat? Een prank is een grapje. Weg erop gaat stootje. Nee, dat is net een grapje. Dat is een grapje. Want het is grappig weer. Niet letten! Niet letten. Niet letten, pinkerom! Smeervoet! We doen het wetter ongeveer tot het lijntje. Waar zit het lijntje zaken? Ja. Er kan nog heel wat wetter bij. En we doen nou eerst even koud, want het is zuur wat te heet. En dan aan denk van het wat fris, dan doen we weer warm wetter erbij. Ja. Ja? Gaan we zo in een ijsko. Ja. Nom nom nom. Zeg maar in Friesland. Nee, maak Dit is van Nederland. Nederland zelf zo, cool hè? Ik denk dat ik aan even bij hem kom te zitten in het badje. Ik vind wel lekker. Ja. Ik kom er bij hem in. Oh, lekker. Goedjes. Oh, dat is leuk boeken. En lekker.
Lekker, lekker? Hey vriend. Lekker, lekker. Oh jongens, dat ziet er zo lekker uit, dat zwembad. Ik wil ook graag in dat zwembad. Hoe gebaald dat hij er net in mij heen. Die boeken wat extra krijgen. Shit dan. Wat een feest, hè, boeken. Dat is waar een wetter. Oh, schat. Carry mine. Pokerface. De vrouwje even in de ban. Dit is lekker Ilda. Is dat skateje? Ja, skateje. Nou, de Ben had ik in de klein. Die ben even in het chill in de hoes. Want het wordt heel warm. Ik zal Boeten nog even een slag even wat oproemen, zodat Boeken net alles pakt. En dan hoop je dat het net in het zwembad gaat. En dan Joen zullen Jara en Sake een proeflesje doen bij Kids. En Jara zit zelf al op Kids in Driessen. Maar ze mogen van Joen even een keer zien altijd, nou ja, vooral Sake even zien altijd, wat ze ervan voelt. Altijd ik leuk voel. Dus ik ben heel nieuwsgierig, want hij is echt een voetbalfanaat en moest eerst niet van het Kids haar. Maar nou ja, Jelke is wel echt heel bot van het Kids. En nou hier een foto zien dat de jeugd aan het Kids weer en Rolf Jan weer aan het Kids. Nou wordt er toch wel eens beziekje. Dus dat zullen we Joen bedanken. En ik ga even in het filmpje, dus dan neem ik je hem even mee, joh. Nou, ik ben bekleed van je Kids, van Saakse Kids debuut en Jara even een keer bij Slaraak in Broeksterwaard, hè? Ben je bekleed voor? Ja. Mooi. Dus, Hoi! Slagcamera, baby. Ja. Je moet je best blijven doen. Ik doe je mooi staan. We filmen! Ja, zoals je hem ziet is het echt een hele grote groep. En ik krijg dat je na nog weer een groep van 30 bent komt. Dus nou, het leeft hier in Broeksterwaard wel. Dus dat is mooi. Ben je hem de tekkers? Ja. Oké. We moeten twee staan en niks is haar. Ik snap hier echt niks van. Niks van. Nou, dat is het goed. 3, 2, 1, go! Beste aankomst bij mij! Hoi. Leuk, jij dat? Ja? Zaken komt achter me, jongen. Nou, ik gooi de bal naar Rolf Jan Ta en Rolf Jan. Ik maak net weer die scoren. Dus daar zwaren ze voor. Maar 2 handen dat de bal net in de goal gaat. Goal! Slecht voorbeeld. Misschien met Margriet. Goed het maakt. Goed zo. Goed zo, Zaken. Rolf Jan is er ook klaar voor je. Goed zo. Hey, goed zo, jongen. Goed zo. Als de bal nog niet ingezaagd. Ach, was toen het waar jaren. Het is ook altijd hetzelfde met die man, hè? Altijd hetzelfde met die man. Hé, Zaken, meisjes plagen, kusjes vragen, hè? Hé, Jelke, ze is toch lang op Kids? Of kwart, sinds zo'n kwart. En ik weet toevallig dat bij die in een familie zit en die kan heel goed kitsen. En dat toevallig een omke van die. Ja. En hoe heet die? Johan Johan. van der Meulen. Johan van der Meulen. Die ken je wel hier ook wel, denk ik, hè, Johan van der Meulen. En is ik een keer koning worden. Ja, 2 keer. Ja, wat leuk. En nou zit toen mee van probeer je te verbeteren. Ja, dat is als beter werken. Ja, dat is die doel, toch? Ah, superleuk, man. Waar had al zo'n kroonsboom? Mijn zus had ook al een keer de krant won. Alweer, ik ben wel een keer treden, want dan heb ik dan al uit de krant won. Ja, maar gewoon trots zetten, hè? Ik ben al echt die krant is al helemaal vies en verrot op. Oh. Ja,
zou je hem sjurren proberen een beetje op watchen. Wie is de regeltjes wat bij te brengen en een beetje het balkgevoel te krijgen. En ja, zo stadig on. Het is echt een beetje naar je wedstrijd vorm te gaan, maar dat is wel heel leuk. Dat is echt, nou, beginnen. De band moet het echt leuk vinden. Ja, de willen moet er echt bij zijn. Ik zie wel dat ze dat heel leuk zou oppakken en doen. Ja, de goeie voet voor. Waar is er al je links? Als je dan links bent, dan stuur je rechtervoet voor. Dus dan sla je op bij deze hoorn, dus dan stief voet voor. Oké? Ja? Rechtstingen, hè? Zo, rechtstingen. Oké. Doe maar eens wat je terug in, dit zak even. Net hetzelfde met de best Goed zo. Maar dan hoeft de bal net zo heen op te doen. Gewoon dicht bij die haren, bij die heup. En onderhoors sasla. Dus net sasla, maar onderhoors. Oké, proberen dat zo meteen nog. Goed zo, bijna. Roos snapt het idee. Pak Heel beetje ooroefening, komt vanzelf. Het is wel heel wat anders voetbal, hè? Dan kunnen we maar achterom, hij staat nog een keer. Wij kunnen ook nog hartstikke liepen. Nou, ik doe het. Ja, dit er nog aan, hè? Verder. Goed, hè? Ja. Daar is de bal, weg de bal. Wat ga je hem kopen van jongens? jongens, iedereen die er nog van uit mij achter die kant. Ga ze hem afgezaken? Wat cool. Best vaak, hè? Zo, jongen. Lekker rollen, Jan. Jongens, baltjes zie ik je. Iedereen truienbaltjes. Margriet, Faya, Mirte. Al je truienbaltjes. Hoi. Iedereen met truien! Hij zal draaien hier, doe ik eens snel. Goed zo zak. Ah, shit, maar wij zien de hamer, Jarlen. Zie je mooi weer hij, Wiefke? Dat is ook een mooi plekje. Hey. Ik zie alweer, de tweede groep komt er alweer om. Ah, Tetske! En ze zijn dus hartstikke klaar. Nou ja, we gaan hier een prachtige dag gewoon. Lekker zon bij de band. En de zaken dus Joert voor het eerst net keertsen. Nou, hij gaat het nog wel leren van hem. En niks daarvoor is dit echt. Hij doet het hartstikke leuk. Dus volgens mij helemaal leuk. Hey, ik zou zeggen, abonneer je, blauwtonk omheen en via net het chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Want night shit vlog. Doei! Nou, hoi, huisvoer, dat was midden. Ja, is goed.